Edwin Bijl zette deze maand onder de naam Pro Axio Groep een nieuw uitstuurbureau op in Ljout. Er werken nu 3 intercedenten en gek nog binnen ze alle 3 boven de 54. Dat is geen bewust beleid, maar Bijl had ontdekt dat deze leeftijdsgroep voor hem een soort pluspunten had. Ze hebben ervaring met het netwerken, met het communiceren met ondernemers. Ze weten ongeveer hoe dat werkt. En het is alleen een kwestie van een ander product wat men moet verkopen. En daar worden ze ook intensief voor opgeleid en begeleid. De 3 intercedenten moesten wel inleveren om weer aan het werk te komen, maar dat vinden ze net slim. In je hoofd moeten dingen om. En dat blijkt inderdaad op een gegeven moment, als je het goed bekijkt, dat het rendement buiten het financiële om vele malen hoger is. De voldoening, de blijdschap, de lol weer in de dingen. En dat betekent heel veel. Dat is niet te betalen. Het UWV dochter via cursussen en programma's van alles om de 55-plussers weer aan het werk te helpen. Maar de omslag die het nou te zien is, komt wel onverwacht. Die extra daling in de uitstroom had ik niet verwacht, moet ik eerlijk toegeven. Hoezo? Nou, omdat we toch wel landelijk zien dat de economie stagneert. En in Friesland zitten we wel op een dermate daling in de afgelopen 3-4 maanden die ook doorzet naar die 55-plussers. En dat had ik niet verwacht. Bok bespeurt dat er weer wat meer waardering komt voor de 54-plussers en haar kwaliteiten. Nevens hem gaat het net te vier om te praten over een mentaliteitsomslag. Nee, dat gaat net te vier. Ik denk dat dat wel klopt. Hè. Die mentaliteitsverandering, die andere gedachten over de kwaliteiten van de 55-plussers, die denkt ook door in die werkgeversdoelgroep. En dat is hartstikke positief. Ja, maar de 54-plus er weer een beetje meer hoop je? Ja, absoluut. Ja. Ja, dat mag ze zeker, ja. Het is nog niet helemaal, in Zweltje maakt het nog eens simmer, hè. Ze is wel Friesland en dat geldt ook voor deze groep, maar ik ben toch wel wat hoopvoller.